Yo kijkers van Twinity, mijn naam is Timo en welkom bij een nieuwe serie. We gaan naar een nieuwe carrière. We gaan een PSV carrière doen. Zoals we zien zijn wij als uitgenodigd voor een vriendschappelijk dat we kunnen spelen. Ze zien er eigenlijk alle drie wel redelijk moeilijk uit. Hier zit West Ham in, dat best wel een goede club is. Bristol Palace, Malaga. Maar ik heb niet echt het idee dat dit een makkelijkere vriendschappelijk toernooi is. Dus ik krijg onder dit toernooi krijgen we 8 miljoen voor als we het toernooi winnen, wat best veel is. En je zou je nu afvragen, waarom kies je voor PSV? Ik denk dat best wel veel mensen PSV-fan zijn. Dus ik denk dat het daarom alvast wel leuk is om dit te doen. En veel mensen doen al een Ajax-carrière. En ik zie niet echt veel PSV-carrières op YouTube staan. Dus daarom doe ik PSV-carrières. Ik had trouwens ook een paar problemen met mijn headset. Alleen die zijn ook opgelost met het, zoals het goed is, wel gewoon goed moeten werken. En ik ga even kijken naar mijn teamverslag om even te zien wat voor team ik heb en wie ik allemaal gehouden waarschijnlijk en wie ik ga verkopen. Ik heb 3 keepers en ik zie nu al dat ik ga verkopen, want hij is 31 jaar oud en ik heb niet meer veel aan hem. We hebben 2 rechtsachters, dat zijn Brenet en Arias, die zijn eigenlijk allebei best wel goed. Brenet zie ik nog wel beter worden. Die is 21 jaar oud, dus Arias is ook nog best wel jong. Zie ik ook liever houden. We hebben ook best wel veel central backs. Oh ja, we hebben 6 central backs en die zijn allemaal wel redelijk goed. Hij is op zich wel redelijk goed. Die Koch, dat is dan een jongere speler, die is eigenlijk niet veel slechter dan iemand Marine. We hebben De Wijs, die is iets minder eigenlijk dan de rest. We hebben Alberto, die is nog heel erg jong. We hebben de held Hector Moreno en we hebben Jeffrey Bruma. Bruma en Moreno zijn op dit moment de 2 beste. En die ga ik waarschijnlijk voor nu ook nog gebruiken. Hier hebben we natuurlijk gewoon Jetro Willems. Een van de beste spelers van de Eredivisie naar mijn mening. We hebben Stijn Schaars die al heel erg oud is en eigenlijk niet meer zo heel erg goed is. We hebben Jorrit Hendricks die al best wel goed is eigenlijk. Hij is pas 20 jaar oud, dus die ga ik sowieso nog wel gebruiken. Voor zijn we Rietsmaier, we hebben Leemans, we hebben Prupper en Guardado. Guardado is natuurlijk ook een hele goede voetballer. Prupper die is nog jonger en is ook wel goed. En Leemans is nog een hele jonge speler van PSV. We hebben Maher, het grote talent van AZ, waar niet heel veel van gekomen is. We hebben Vloed, die eigenlijk minder is. En dan hebben we als rechtsvoor hebben we dan 4 spelers van Narsing. We hebben Pereiro, Josefsson en Laursen. In de spits hebben we Localia en Luc de Jong. Ze zijn allebei 2 goede spitsen die dus zo lang mogelijk bij de club houden. Vooral Luc de Jong. Ik score heel veel met hem en ik heb zijn informkaartje. Waarschijnlijk dat hij wel blijft bij de club. Dan hebben we 3 linksvoor spelers van Lessie en Bergwijn en Boljevic. Oké, dit is het team dus. Het zijn eigenlijk gewoon de beste 11 spelers een beetje opgesteld. Ik wilde nog Jorrit Hendricks opstellen, maar die heb ik niet in dit team kunnen verwerken. Ik kan nog wel wat spelers die eigenlijk wel graag in de basis willen hebben, omdat ze dan sneller groeien. Maar is in dit team niet gelukt. Ik ga natuurlijk later nog een tweede team maken om mee te gaan spelen. Dit is voor nu het eerste team. En het ziet er zich wel redelijk goed uit. Maar als ik nu zou kijken en denk op welke plek ik het nog graag een vervanger wil hebben, dan is dat eigenlijk vooral hier op de campsposities waar nu Prupper en Maher staan. Die zijn natuurlijk wel nog wat jonger, maar toch, dat zijn de minste spelers van het team. En Arias is ook nog wat jonger. En voor de rest heb je misschien nog een andere central back of een middenveld. Ik heb natuurlijk best wel nog een mooi budget. Even kijken hoeveel geld ik heb. Ik geloof dat ik iets van 15, 16 miljoen heb. Ja, kijk, ik heb 16,2 miljoen. En ik heb een redelijk groot salarisbudget. Dus we kunnen nog wel een mooie speler hiervan kopen. Dus kijken wat de doelstellingen zijn. De doelstelling van de nationale beker, van de KNVB-beker. Dat is dat we het winnen. Dat zal ook best wel lukken. De enige concurrent is eigenlijk echt Ajax en waarschijnlijk Feyenoord. Vervolgens hebben wij nog de competitiedoelstelling. En dat is gewoon win de competitie. Laten we nu maar even kijken voor een nieuwe speler van het team. Voor een nieuwe, ja, welke positie gaan we eigenlijk spelers halen? Want ik ben eigenlijk al, tot nu toe ziet het team er wel redelijk goed uit. Alle spelers zijn 75 plus, dus ik weet niet echt wie ik zou willen halen. Het is best lastig eigenlijk, maar ik denk dat ik Maher zou willen vervangen voor een betere middenvelder. Oké, ik heb een aantal spelers gezocht op mijn verlanglijstje, omdat ik al denk dat het wel belangrijk is om een nieuwe speler te hebben. We hebben ook een redelijk groot budget, dus het gaat wel lukken. Ik heb alleen maar van die jongere talenten uitgekozen om te kiezen voor mijn team. En 1 speler ga ik heel erg graag kopen, en dat is Mbolo. Ik denk dat Mbolo ook wel een van de duurste is van het hele lijstje. Maar laten we even snel dat lijstje doorlopen. De eerste speler is Ruben Neves. Hij lijkt mij wel een goede aanwinst, omdat hij pas 18 jaar oud is. En hij op zich wel een mooie positie heeft. En dan kan ik Cuadrado doorschuiven naar iets verder naar voren. En kan ik hem op de plek van Cuadrado neerzetten. Dus ik ga zo even informeren naar hem. Pereira heb ik dan vervolgens. Hij is ook een speler die op links middenvelder kan. Of gewoon op de central aanvallende middenvelderspositie. Brandespositie, hetzelfde verhaal. Dus ik ga gewoon naar iedereen even informeren. Want ze zijn op zich allemaal wel goed. Rond de 75 rated. Deze, hetzelfde had ik al lang informeerd. En dan heb ik hier heb ik Bazur staan. En ik weet niet wat ik hiermee moet. Zou ik Bazur proberen te halen of niet? Dit is natuurlijk een Ajax-seed. En als ik Bazur zou kopen, dan zou ik een groot talent, een heel groot talent bij Ajax wegkopen.
Maar ik heb een andere carrière en daar heb ik ook Bazur gehaald. En daar is hij niet echt gegroeid. Dan is hij na twee seizoenen nog steeds 75, want zo is hij ook op het begin. Dus ik denk dat ik dan niet voor Bazur ga. Ik denk dat ik Sané trouwens hier, dat ik die misschien maar kan huren. Zou ik dat proberen? Dan doen we hem gewoon voor twee seizoenen huren. En dan hebben we tenminste een goede speler van ons team. Dan houden we die waarschijnlijk al binnen. En ja, en Bolo kan ik denk ik niet huren. Als ik hem zou kunnen huren, had ik het gedaan. Ja, hij is een cruciale speler, eerste team. En Mbolo is gewoon een super goede speler. Ik zou hem heel erg graag willen hebben. Maar ik denk dat hij gewoon nog steeds ietsjes te duur is. Of we kunnen hem halen van al ons geld. Maar dan hebben we geen andere speler meer. Dus laten we beginnen met de eerste training. En dan hopen we dat we een paar spelers kunnen halen. Omdat we nog wel wat geld hebben. De eerste training heb ik volledig op Blessing ingezet. En hij best wel goede scores. 2 keer een C, 2 keer een D en 1 keer een B. Dat is wel redelijk goed. Hij is bijna 78 rated. Dus laten we nog even doortrainen. En dan hebben wij dadelijk al meteen een rating omhoog bij Lestien. Okay, we hebben de prijzen van de spelers nu. Guedes is 10,5 miljoen. Brandt is 13 miljoen. En Mbolo is 15 miljoen. Dat verwacht ik al. We kunnen Mbolo dus wel misschien halen. Maar dan hebben we geen andere speler meer. En we willen Sané nog kopen. Maar Brandt lijkt me de meest slimme aanwinst op dit moment. Of ja, Brandt kost dan 13 miljoen. We kunnen Brandt nog proberen te huren trouwens. En ja, Guedes kunnen ook proberen te huren natuurlijk. Misschien als ik Guedes gewoon huur met optie tot koop voor... Ja, als ik Guedes 2 jaar huur, dan is hij waarschijnlijk na 2 jaar meer dan 20 miljoen waard. Dus dan ook gewoon 20 miljoen bij zijn huur zet, dat is nog te hoog ook. Dat zou wel mooi zijn als ik hem nou kon huren met optie tot koop. Als ze dat zouden doen, dan zou ik een mooie aanwinst hebben over 2 jaar. Want dan is hij sowieso meer waard dan 15 miljoen wat ik er nu voor heb geboden. Ditzelfde ga ik ook doen bij Brandt. Dus kijken hoeveel ze ook bij hem moeten bieden. Ik ga gewoon wel volop 20 miljoen. Het zal vast niet geaccepteerd worden. 18, 17 miljoen, 16. Dit zal wel geaccepteerd worden, denk ik. Ja. Dus hopelijk worden die twee geaccepteerd. En dan heb ik dan binnenkort een mooie speler. Bij Mbolo heeft het denk ik geen zin. Omdat Mbolo gewoon, ja... Hij is daar al cruciale speler bij zijn team, waar hij nu speelt. Dus ik dan hier hem probeer te halen met optie tot koop. Dan zal hij vast niet komen. Omdat FC Basel hem graag wil houden in de team. Schalke heeft het leenvoorstel voor Sané geaccepteerd. Dus die doen we gewoon meteen bij de club halen. Hij heeft geen toekomstige transfersom. Dus dan hebben we hem nu al. Ruben Neves kost 13 miljoen. En Pereira is niet te koop. Dus dan stoppen we ook meteen mee. Dan gaan we kijken naar Ruben Neves. Hij is een rotatiespeler. Dus ik ga hem gewoon ook proberen te huren. Waarom niet? Ik denk dat het wel heel erg mooi is als ik dit soort spelers bij mijn club kan huren. Want het zijn hele goede spelers. Ik bied op hem ook 17 miljoen. En ik ben benieuwd wat de clubs allemaal gaan zeggen. Oké, en Mbolo, zoals ik al zei en ook verwachtte, komt dus niet. FC Basel is nog aan twijfelen. Of FC Basel SL Benfica is nog aan twijfelen. Dat betekent dus, naar mijn mening meestal, dat hij wel komt. Dus dat betekent dat we Guedes misschien wel kunnen kopen. En onze eerste wedstrijd staat nu op de planning tegen Crystal Palace. En ik heb er wel veel vertrouwen in. We spelen trouwens al wereldklasse. En ik ben natuurlijk PSV in de Eredivisie. Als ik dan al professioneel ga spelen, dan win ik waarschijnlijk alles. Dus laten we de eerste wedstrijd maar ingaan. Ik wilde met dit 10e wedstrijd gaan beginnen. Maar ik zie nu dat Cuadrado, Moreno en Arias alle drie op Interland zijn. Pereiro trouwens ook. Dus we gaan even vervangen voor zoeken. En dan zetten we Hendricks op de plek van Cuadrado. Dan vervangen we Arias voor Paulsen. Ik denk dat wel goed is of dat wel lukt. En dan zit een Moreno, die wisselen we dan nog voor... Ja, voor wie wisselen Moreno? Brenet stond naar links achter, dus die zal daar ook wel vast kunnen. Of ja, Issy Marin, die kan ik dan nog, als ik dat gewoon zo doe. En dan is het ook opgelost, dan doen we het gewoon zo en dan moeten we wel eventjes de wissels goed zetten. Met de Locali aan de wissel, dan zetten wij Sané in de wissel. Die kon nog wel in de basis staan soms dit seizoen. Dus geen echte basisspeler, van de tweede team is hij natuurlijk wel nog handig. En die Joost stond nog in de wissel en dan gaan we nou wel de eerste wedstrijd in. De eerste wedstrijd van onze carrière gaan we nu spelen tegen meteen een hartstikke moeilijke club. Namelijk Crystal Palace. Zij hebben vandaag nog moeten spelen tegen Manchester United. En hebben daar goed spel vertoond en met 0-0 gelijk gespeeld. Dus ik ben heel benieuwd wat ik tegen Crystal Palace kan maken. Natuurlijk, Bolaji en Zaha zijn de belangrijkste spelers van het team. Dus laten we zien wat wij hier kan maken. Als de hoekschop op Luke Jong komt, dan is het misschien al 1-0. Luke Jong is namelijk erg goed in koppen, zoals jullie waarschijnlijk al weten. Die komt ook bij Luke Jong. Alleen er zit de keeper voor. Misschien een rebound met Brenet. Met een schot. En oh, die gaat erin. Het balletje stuit op. En dan scoort Brenet met een prachtig mooi afstandsschot. Al zeg ik het zelf, dit was echt een mooi doelpunt.
Ik kreeg een trofee, ik had echt niet verwacht dat hij erin ging. Laten we even kijken naar aanhaling wat hier precies gebeurde. Ik wilde met Luc Dion koppen en de bal werd weggeslagen. Brunet pakt hem de bal, schiet van 20 meter of zo en de bal stuit precies tussen de armen van Sperino in, of Speroni, zo heet die. En dan, ja, hij kopt hem zelfs nog. En dan staan we dan met 1-0 voor tegen Crystal Palace op wereldklasniveau overigens. Oh, Prupper. Mooie tackle dit en dan kun je een aanval opzetten als die bal dan goed op Luc Dion komt. Die komt niet perfect op Luc Dion, maar hij houdt wel balbezit. Dus misschien is hij nou goed de 16 en loopt nog een paasje naar binnen. Die komt ook weer op Prupper. Die paas opnieuw naar binnen op Maher. Die paas op Lestienne en Lestienne met een schot. En die gaat er ook in. Lestienne. Het is 2-0 door een goed uitgespeelde aanval. Dat was best knap gedaan. Van eigenlijk gewoon bijna heel PSV. Het begon allemaal bij de Prupper die hier de bal goed afpakte. Vervolgens Luc Dion paast de bal door. En dan komt hij uiteindelijk terecht via Maher op Lestienne. En die tikt hem heel rustig langs Speroni. En dan staan we met 2-0 voor tegen Crystal Palace. Paasje op Jorrit Hendricks. Oh, dat doet hij goed. Speel met 1 paas 3 man uit. En dan kan ik hem misschien in een counterkans iets. Balletje op Prupper, die kan hij net niet aannemen. Kan hij nog de bal terug voor in de... Ja, en dan schiet hij bij de binnenkant van de paal. De 3-0 erin. Prupper die hier goed werk vertoont. Hij pakt de bal af van een Crystal Palace verdediger. Vervolgens schiet hij gewoon meteen. Ik weet niet van wie de bal afpakte. Maar dat is heel erg knap. En hij schiet met binnenkantpaal. Schiet hij die bal erin. En staan we met 3-0 voor. In onze eerste wedstrijd op wereldklasseniveau. Tegen Crystal Palace. Spelen zo aanvallend. Als ik nu de bal zou krijgen. Dan weten ze dat er gewoon een hele gevaarlijke kanterkans gaat komen. Want er staat helemaal niemand hier. Want ze spelen echt alles op de aanval. En ja, dit is de 4-0. Dat kan ik je nu wel al zeggen. Tik het balletje gewoon hier op Adam Maher. En die schiet hem rustig binnen. 4-0, onze eerste wedstrijd door Adam Maher. Gaat goed. De wedstrijd is afgelopen. We hebben met 4-0 gewonnen. Het was een hele makkelijke wedstrijd. Nadat ik de eerste 2 doelpunten had gescoord, ging Crystal Palace meer op de aanval spelen. Ik ging gewoon hun ballen deelt en afstoppen. En op de counter maakte ik nog 2 doelpunten. Waardoor ik met 4-0 deze wedstrijd win. Het was wel een goede wedstrijd. Het team speelde goed. En ik vond het, ik vond het een fijne wedstrijd. Dit was overigens op wereldklasse niveau. Als het zo makkelijk blijft gaan, gaat het misschien een niveau omhoog. Ik weet niet welk niveau dat is. Ik geloof legendarisch. Kom naar wereldklasse en ik ga met dat spelen. Want Crystal Palace is natuurlijk wel een hoger niveau dan Roda of de Graafschap of zo in Eredivisie. Dan zou ik daar bij wijze van spreken misschien wel met 7 of 8-0 van winnen. Het zou een beetje onrealistisch zijn. Dus we gaan even kijken wat we doen over een paar wedstrijden. We spelen nog een tweede wedstrijd deze aflevering. En die wedstrijd spelen we tegen Hertha BSC in het Old Trafford Stadium van Manchester United natuurlijk. Als wij deze wedstrijd ook winnen, dan zijn wij 100% zeker door naar de volgende ronde. Hertha BSC heeft namelijk de eerste wedstrijd ook verloren. En het zou mooi zijn, want dan krijg je meteen wat geld. Luc de Jong en bal. 2 man, speelt hij allebei voorbij. Nu een verdediger, speelt hij ook voorbij. Dit kan niet. Oh... Het was een prachtig mooi doelpunt geweest van Luc de Jong. Hij speelde 3 man en zo eentje voorbij. En schiet vervolgens de bal nog maar net naast de keeper en ook naast het doel daarmee. Daarmee staat nog steeds 0-0. Oh, is hij met Marien. Diepe bal op Luc de Jong. En als Luc de Jong hier bij zijn mannen kwijt kan komen. En dan komt hij bijna. Hij komt ze kwijt met heel veel geluk. Dan gaat hij schieten. En ja, je kan zeggen wat je wil, maar dat doet hij wel heel knap. Alweer 3 man die hij in zijn eentje kwijtraakt. En dan staan we met 1-0 voor door de held Luc de Jong. Kijk hoe hij dit doet. Hij staat hem 2 man heen. 1 man valt op de grond. Hier verliest hij bijna de bal. Maar dan komt hij met heel veel geluk ook langs de andere man. En dan schiet hij de bal gewoon rustig in de linker onderhoek. Hij maakt zijn eerste doelpunt voor PSV, Luc de Jong. De laatste kans voor de wedstrijd is waarschijnlijk van Hertha. En hier komt de speler langs Brunet. En dan wordt het hier waarschijnlijk nog een aanval voor hun. Oh nee. Nee. Oh fuck. De 92 minuten is en dan scoort Hertha BSC nog maar net... Met een mooi doelpunt is het wel, maar ja, het was niet echt verdiend dat wij hadden een betere ploeg. Maar Hertha weet zich dan nog wel terug te bevechten in de wedstrijd door in de 92e minuut een doelpunt te maken. En dan gaan we deze wedstrijd uit met een 1-1 gelijk spel. Ja, de wedstrijd is afgelopen, dus 1-1 geworden. Helaas, ik had dat ze echt verwacht te winnen, omdat we ook beter waren. Maar met een 1-1 gelijk spel, daar moeten we niet ontevreden mee zijn. We hebben nog 4 punten uit 2 wedstrijden gehaald. We hadden eigenlijk wel meer kans op de 2-0 dan dat er een 1-1 kwam. Zo, in de laatste wedstrijd 1 punt pakken, zijn we door naar de halve finales van het vriendschappelijk toernooi. Ik hoop dat jullie allemaal een blauw duimpje mogen doen. Subscribe op ons kanaal.
En dan zien we jullie in de volgende video weer. Laten we proberen op deze video, omdat het de eerste aflevering is van onze nieuwe serie van onze PSV carrière, meteen de 25 duimpjes omhoog te halen. Dat is altijd wel iets moeilijker dan de 20 of de 15 duimpjes. Maar ik weet dat jullie het kunnen, dus laten we dat proberen. 25 duimpjes omhoog. En dan zien we jullie voor die 25 duimpjes omhoog weer in de volgende aflevering weer terug. Later.